gezondheid gaat steeds naar achter. En ja, ik zet me de beste beentje voor om door te lopen en door te gaan. De 51-jarige Jonas werkte als vrachtwagenchauffeur, maar de laatste jaren verloren zijn karakter. Hij waart onrustiger. En in februari dit jaar waart duidelijk waarom. Op een gegeven ogenblik was er een korte termijn geheugen weg. Hij heeft toen een keer van hier moest hij naar Den Haag, heeft hij er 12 uur over gedaan. En toen hadden we zoiets van het is niet goed. En toen dachten we aan een depressie. Toen zijn we naar het GGZ in Drachten geweest en de dame daar die vertrouwde het niet, heeft de arts erbij geroepen. En ja, er is een scan van zijn hoofd gemaakt en het bleek een hersentumor te zijn. Jonas werd 15 keer bestraald, maar de kanker verdwijnt net uit zijn lichaam. Zijn zicht werd minder. Rennen en fietsen docht hij alleenig met een alarmkaartje om dat zijn vrouw voor hem makken had. Dingen doen zoals een normale mensenleven zou doen en zoals ik vroeger deed, dat mag niet meer. Ik mag niet meer alleen over straat. En ja, alles wat ik alleen wil doen mag niet. Er moet altijd begeleiding zijn. Jonas is in Nederland uitbehandelen. Het gezin had zijn hopen vestigen op een behandeling in Duitsland die 43% kans houdt op herstel. Maar die therapie kost het €38.000. Dat bedrag moet nou met een inzamelactie bijna hellen worden. En overal komt help bij. Amir is een vaste klant van ons. En in gesprek komt het een naar het ander. En toen kregen we dus te horen dat Amir een hersentumor had. En wij vonden dat we daarvoor iets moesten doen. Nou, vervolgens hebben we gezegd, goed, wij gaan hierin voor jullie een broodje ontwikkelen. Intussen is er €14.000 binnen. Jonas wil graag nog voor 8 naar Duitsland om hopen te worden.